Sorry, noodgeval. Hey Chase, Vinnie heeft me verteld dat jij nu zijn rechterhand bent. Maak je niet druk, ik ben niet jaloers. Is hij in de buurt? Hij zei dat hij een particuliere koper ging ontmoeten. Ja, om eerlijk te zijn maak ik me een beetje zorgen. Die vent die gaat ontmoeten had voordat hij werd opgepakt een vinger in de pap in alle duistere zaakjes van de stad. Ik hoop niet dat die Vinnie uit de weg wil ruimen nu die weer vrij is. Zal ik gaan kijken of Vinnie in orde is? Vinnie zou me onterven als hij wist dat ik iemand achter hem aan had gestuurd. Oké. Dus hij mag hier niets van weten. Het enige dat ik weet is dat ze elkaar ergens buiten ontmoeten in Paradise Sands. Dus als je een hoge plek kunt vinden, dan kun je ze misschien zien. Oké. Bedankt, Mo. Nee, jij bedankt. Politiezaak. Oh. Hey. Mijn telefoon. Ik ben mijn telefoon ver... Wat hebben ze gestolen? Dit is een noodgeval. Oei, dat is een flinke deuk. Wauw. Dus dit is het hotel van Frank zijn ouders. Ze zijn vast steenrijk. Ik moet het dak op zien te komen. Oh, over 5 minuten terug. Ik heb geen tijd om op over 5 minuten te wachten. Dan moet ik maar klimmen.
Oh, nou, dan ben je zeker wel lid. Ook al herken ik je niet. En heb jij geen ledenpas bij je? Frank? Hey, Chase! Heb jij hier een kamer? Nee, ik ben op zoek naar Vinnie Pappalardo en Rex Fury. Oh, ik kan wel even in het gastenboek kijken. Dat is niet... Laat maar zitten. Heb jij toevallig nog iets verdachts gezien vanaf hier? Nee? Behalve die onheilspellende helikopter die een paar minuten geleden langsvloog en op het dak van het gebouw landde tegenover het Herbert Hotel. Het Herbert Hotel? Dan ga ik daarheen. Hey, wat is er mis met het hotel van mijn ouders? Gaat dit over die gast die een chocolaatje uit de minibar had opgegeten en er toen... Ja, ik ben vergeten de gasrekening te betalen. Ja, volgens mij had ik moeten betalen. Ik wou dat ik genoeg moppen had om op de taxi. Fijn. Ik ben compleet verdwaald. Hey. Hopelijk is dit de goede straat. Die Roelof Jan wordt echt de hele tijd van zijn plank. Hey, jij bent die knakker die mijn auto heeft gejat en ons feestje heeft verpest. Oh nee, hè. Oh, alweer een prachtige dag in Vegas. Wacht, als dit de juiste straat is, waar is het gebouw dan? Nog nieuwtjes? Hey daar!
Ik begin echt goed te worden met die katapulten. Nog een katapult. Cool. Auw. Ik moet weer op het dak zien te komen, zodat ik kan zien waar die helikopter is geland.
Dat is Rex. Dus Vinnie werkt inderdaad voor hem. Maar het lukt me nooit om daar te komen. Waar zouden ze het over hebben? Nog een klus? We hadden een afspraak! Ik heb Chen al die voertuigen voor je laten stelen. En ik heb die T-Rex en de Bell Pepper smaragd voor je geregeld. En die boot! Weet je wel wat ik iemand allemaal heb laten doen om die boot te stelen? Er staan nog meer dingen op mijn boodschappenlijstje, Vinnie. En jij gaat ze voor me regelen. Je hebt me nog niet eens betaald voor die andere spullen! Dat schilderij dat je me hebt gegeven lijkt nergens op. Hoe bedoel je? Dat was een echte Noptriaan. Echt? Het leek meer op een stel vierkantjes. Ach, regel deze dingen nou maar voor me, Vinnie. Anders zoek ik iemand anders. Rex Fury haalt me het bloed onder de nagels vandaan. Wij doen al het werk. Wij nemen al het risico. Maar hij behandelt ons als vuilnis. En we krijgen... Stank voor dank? Chase? Wat heb je allemaal gehoord? Niks. Behalve dat je het over Rex Fury had. Ach, wat maakt het ook uit. Ja, hij is de particuliere koper waar ik voor werk. Maar nu is hij te ver gegaan.